allemaal, ik is Glenn Parkeer en de reden dat ik die plantagebeen gejoind is omdat ik hou baie van muziek. En die band bestaan al 2 jaar. En van die 2 jaar heb ik baie geleerd in de muziek. En als voor jong kinderen buiten zal ik hulle inspireren om ons band te joinen. Zoals ik is maar nou weer 16 jaar oud, maar ik is al de kapitein van plantagebeen en voor mij is man het baie goed en het is lekker om een instrument te spelen. So ik zal kinderen baie inspireren om voor ons te joinen. Goedenavond allemaal, Sandra Willems hier, leden van Plantagebeen, Olsen. Plantagebeen is een baie goede band, inspireer kinders buiten, kinders kijken op naar van ons leden. En de reden waarom ik zelf de band bijgevoerd heb is omdat ik gezien heb hoe goede manieren allemaal is, wat aan die band is en gedisciplineerd. En we zien ook graag uit dat er een nieuwe gezicht zal bijwonen bij de Plantagebeen. En ten nou net, ons dieren is altijd ook voor jullie. En als jullie ons ondersteunen, kort, kom naar Plantagebeen toe. Niet stil blijven.